En nu nemen we het geluid op van de pizza. Vandaag gaan we planten! Woehoe! Maandag is sowieso geef uw planten waterdag. Ik dacht, kom, ik hoop dat ze nog gaan groeien. Ik vrees er een beetje voor. I have a shit day. Dus wij hebben besteld bij Domino's Pizza. Vooral ook omdat de supermarkt toe was en we eigenlijk gewoon geen tijd meer hadden om dus naar de winkel te gaan door allemaal omstandigheden. Omdat ik dus een shit day heb. Oh my god, wat is dat? Dat is een barbecue? Dat is een barbecue en dingen. Nee, dat zijn mijn twee pizza's. Extravaganza. Een cheeseburger pizza. Niet yep, en dat is een mooi leuke. Oh, het is zo lang geleden dat ik nog een workout heb gedaan, dat ik het niet eens weet. Ik heb geen idee. Ja, ik voelde mij gewoon niet gemotiveerd. Het is ook moeilijk voor mij om algemene dingen te halen overdag. Dus gaan wandelen is moeilijker. Allee, moeilijker. Ik merk dat ik mij moeilijk aan mijn schema's kan houden. Dus ook dat wandelen, dat past dan zo niet in mijn schema. Tuju, je moet nog eens sporten thuis. Dus ik ga een full body workout doen. Burn fat and get abs. Toned legs. I want it. Ik voel me wel niet goed. Maar ik denk misschien dat sporten me wel deugd gaat doen en zo niet. Ja, dan ga ik na het eten slapen. Ik ben ook aan het denken om mijn regels te laten doorkomen. Omdat sowieso heel gezond is natuurlijk. Tegenwoordig kun je dat met je pil door te nemen en dergelijke allemaal uitstellen. Hoewel dat mijn mening niet zo gezond is. Want dat gaat gewoon tegen de natuur in. Ik hoop dat dat ook invloed heeft op mijn buik en dat ik minder pijn heb. Let's work out. Now we're almost halfway. Ik zweet echt bijna nooit. Zelfs met hot yoga in een kamer van 30 graden. Geen zweet. Een rode kop, maar geen zweet. En nu? I'm sweating my tits off. Oh my god. En heel raar, ik weet niet of het komt doordat ik van zeep ben veranderd of omdat ik vandaag naar de kapper ben gegaan en er toevallig shampoo tot in mijn oksels is geraakt. Maar mijn zweet schuimde. Kijk, Juan heeft geen baard meer. Ik heb geen baard meer, ik heb ook bijna geen haar meer. Nee, is wel... nee, maar het is wel een pak minder. Ik heb wel nog geld bij. Vind je van mijn sixpack van? Het is geen sixpack, maar toch. Dat is geen antwoord, hè? Die heeft dus niet. Jij bent heel mooi. Eten van vandaag: zalm, rijst, asperges met selder. Ja, ik had nog selder over. Zeewier, een halve avocado en Juan heeft geen rijst. En tomaten. Ja. Cookies. Allee, cookies, kijk dan! Oh. Ja, maar ik weet niet. Dat is niet mijn speculaas. Dat is niet... Ik wil zeggen, dat is mijn ding niet, maar het ziet er fucking lekker uit. Dus jij mag dat, want daar zit een pekanoot op. Yep. Het allerbelangrijkste is dat je een gezonde relatie hebt met je voeding. Dus je moet niet denken, ik mag die koekjes niet eten. So you wanna date a cookie? Ik ben het koekietje dan aan het daten. Ik heb een gezonde relatie. Niet een toxic relatie, zo van... Eet je ook andere koekjes? Dus de bedoeling is dat je niet hebt van... Ah, ik mag deze koekje niet eten. Het is de bedoeling dat... Ah, lekker een koekje, maar ook... lekker een avocado en ook lekker... Yay! Wij mochten weer trainen! Joepie. In deze buitenlucht, joepie. Oh, jongen. Dat zijn ze. Oh, god. We kwamen eigenlijk kijken naar de plas. Het is echt een triestig plasje. Dat zijn de eendes, hè. Jullie hebben hen zien opgroeien doorheen de video's van de quarantaine. Die piepen nog wel. Dit is wel super interessant. Het is leuk om de eendjes eten te geven, maar
Don't do it. Want van brood gaan eenden dood. Oh, die man. Nee. Zie. Die familie. Ja, oh, daar. Hier is ze. Hier is ze. Oh, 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 jam. Oh, jam. Oh, het begint al. Oh. Maar dat zijn ventjes, hè. Zie je het? Voor iedereen die zich afvroeg hoe het nu met Gwan zijn auto zit. Nee, hij is weg. We gaan hem nooit meer zien. Maar... we hebben wel een nieuwe nu. Ah. Blij? Ja. Dat snap ik. Sorry. Een beetje groter. Een beetje groter voor mijn lange benen. Voor uw watten? Mijn lange benen. Laat eens zien hoe lang. Ik ben een beetje jaloers. Dus ik weet niet hoe je weer een auto ziet. Ik heb een dakske en hij niet. Kijk eens, Tine, ik heb iets voor u. Spontaan zeg? Ja, speciaal voor u. Ik dacht, dat past zo goed bij mijn dochter. Oh nee. Weet je wat het is? Nee. En dat is heel up-to-date. Oh! Een glittermondmasker. Past helemaal bij u. Oh my god, zalig. Mama zei, ik heb een cadeautje voor u en ik denk dat je het wilt filmen. Ja, zalig mama. Alsjeblieft. Dank u. Kleding doorpas. Ons Katjasse. En ons Lisa. Het verschil kan niet groter zijn, zeg. Maar op dat moment. Je weet al dat wij recht aan parfum hebben. Ja. Ah, nee. Zoals ik al heb gezegd, heb ik een allergietest gedaan tijdens de lockdown. Om te zoeken of ik contactallergieën heb. Wat echt een shitload was. Waardoor mijn eigen stack van haarproducten, gezichtsproducten, scheerzeep, wasgel, wasmiddel. Ik moet denk ik 95% van mijn producten wegdoen. Wat echt pijnlijk is. En niet alleen dat, mijn huid. Nu valt het echt niet op. Is er een filter hierop? Maar mijn huid is echt heel slecht. Of voor mijn doen. En ik zag op ons vriendinnetje haar story, zijdschild denk ik. Zijdschild? Ik weet het niet. Dat weet ik niet. Zij zei dat dat voor, ideaal voor gevoelige huid was. Wat ik nu wel echt heel hard heb. En op die site gaan kijken en er zat geen parfum in. Wat ideaal is. Dus ik heb klein... oeh, diepte zicht. Dus ik heb kleine verpakkingen gekregen. Zodat ik eens kan zien. En voorlopig is de daycare helemaal veilig. Dus en als ik er dan content van ben, dan kan ik ja, de grotere aankopen eventueel. Ik hoop echt dat ik nu een nieuwe skincare lijn heb gevonden. Goedemorgen allemaal. Het is nu iets van 5:50. Alle geluk dat het zomer is, want ik kan deze niet aan. Wauw. Deze uren, ik ben dat niet meer gewoon, man. Het is vandaag de allereerste testdraaidag van Lisa. En het wordt vandaag bekendgemaakt in het nieuws, op Q-Music, op Instagram, op... ha! En ik ben echt zenuwachtig. Ik ben zo gelijk mijn eerste schooldag. Terwijl, ja, waarom moet ik daar nu precies zenuwachtig voor zijn? Ik heb een beetje schrik voor de reacties van mensen. Dat ze zo gaan zeggen van, oh, typisch en oh, voorspelbaar, waarom pak ze het in of die gaat dat niet goed doen. En aan de andere kant weet ik dat vooral jullie die nu die vlog kijken en mij op Instagram volgen, dat mega leuk gaan vinden. Er gaan sowieso meer mensen het leuk vinden dan het stop. Ik kom de heftigste van ever. Oh, oh. Alright, mannen, we gaan beginnen. Lisa! Testvrijdag! En direct al terug in de pyjama's, hè? Het is bekend. Hoi. Mooi beeld. Daar gaat mijn mondmasker. Ook hygiënisch. Dus, de draaidag van Misfit zit erop. De eerste draaidag. Het was heel erg pittig. Pittig is echt een woord voor mij. We hebben niet alle scènes kunnen draaien op corona. Dat is gewoon een ding. We moeten ook even zien van, ja, hoe moeten we dan werken? Want je kunt niet op dezelfde manier werken. Zowel technisch als gewoon
Wil je mij dit even geven? Nee, dat mag niet. Nee, dat kan niet. Nu aan mijn hotel. En ik ga niet naar mijn kamer. Ik ga rechtstreeks naar de bar. Nu lijkt dat precies om andere redenen. Maar ik ga naar de bar om daar mijn script te lezen en te studeren. Want als ik naar mijn slaapkamer ga, dan val ik in slaap op de bed. Sowieso. Dus ik ga gewoon superveel discipline hebben. En ik ga direct beginnen met tekst leren in de bar. We zijn vandaag in de studio. Het is de eerste keer dat ik hier film, want ik ben altijd te geconcentreerd. Shit's going down. Shit's going down, inderdaad. Echt zo. Heb je gebeurd, of zo? Is lekker. Hey. Actie? Wat ga je doen? Je zenuwachtig, je wappert. Kijk. Spannend. Wat ga je doen? Je moet het doen. En... gooi! En stop. Doekje bij Joris? Oei. Dat is niet goed. Goed gedaan hoor, Jill. Misschien per ongeluk. Vol op de camera. Maar, jij hebt ook yoghurt op je gezicht. Fenna. Ik hè? Jij ook? Oh my god, mijn slipper zit ook onder. Ook hier in je haar. Oh, yes. Ik zit even in je wang. Oh, jou zit het ook. Het is erg. Dat plexiglas is grappig. Smakelijk! Ik ben blij wel dat je op die afstand zit, Erwin. Ik was eigenlijk al langer, maar nu hebben we eindelijk een reden. Ik kan je niet horen, sorry. Je zit echt ver weg. Dat je lekker ver weg zit!